Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah, sadaqallah. Opdat wij daarvoor onze beloning kunnen krijgen, zowel hier op de aarde en het hiernamaals. Rahimakumullah, kami ngaturaken syukur alhamdulillah kita sedaya kang dadi kawula Allah saged nempal ing esuk menika perlu kangge sesarengan ngluhurake lan ngagungake asmaning Allah kanthi takbir, tahmid lan tahlil. Ing dinten ingkang agung tansah satya dumateng agamanipun. Kita sedaya gadah keyakinan bila Allah Subhanahu wa taala saestu Maha Agung lan Maha Kuwasa ingkang kedah kita puja lan kita suwuni menapa kemawon. Pramila monggo kita sami takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala nganti nglampahi menapa ingkang dipun dawuhaken lan nebi menapa ingkang boten dipun paringaken. Sebab para sedherek sampun dipun sebataken wonten ing kitab suci Al-Qur'an surat Al-Ahzab ayat 71. Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Para mukmin padha bektya ing Allah lan padha celaka kang bener. Allah bakal nganggep lan ganjar lakon ira kang becik sarta ngapurana keluputan ira. Sing sapa manut piturut ing Allah Subhanahu wa taala lan utusane iku tetep entuk kabejan gede. O jullie die geloven, onderhoud jullie verplichtingen tot Allah en vrees hem en spreek de waarheid. Hij zal jullie naar de juiste goede daden leiden en jullie dus je zonden vergeven. En iedereen die Allah en zijn boodschapper gehoorzaamt, die heeft inderdaad een groot resultaat bereikt. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah is de machtigste. Geachte broers en zusters, rahimakumullah. Met de wil en dank van Allah Subhanahu wa ta'ala zijn wij op deze heugelijke dag hier bijeen om samen de Idul Adha 1439 Hijra te vieren. Wij tonen onze dankbaarheid aan Allah Subhanahu wa ta'ala door voortdurend onze taqwa en hem te verbeteren, vooral in deze offerdag. Wij hebben dat gedaan met het verlangen om de tevredenheid te verkrijgen van Allah Subhanahu wa ta'ala. Vlees en bloed als gevolg van de offers, die zullen geen voordelen geven. En dat we dat niet handvasten en oprecht zijn aan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala zegt in hoofdstuk 22 vers 37: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. La yanala Allaha luhumuha wa la dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Om hiermee het aanzicht en tevredenheid van Allah te verkrijgen, is het offerdier te slachten. Want weet dat degene die een offerdier slaat, een grote beloning heeft gewonnen. Allah heeft deze daad enkel verplicht gesteld om hiermee taqwa, Godvrees te bereiken. Mogen Allah Subhanahu wa ta'ala ons deze dag zegenen. Amin, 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 ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Hakim.
ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وقل قولي هذا واستغفر إنه هو الغفور الرحيم. Wees gretig in het verrichten van goede daden wanneer je maar ook kunt, want je weet niet welke goede daad jouw weeskapswaarde zal maken bij de dag van de afrekening. Indien wij als moslim de verplichtingen nakomen en goede werken verrichten, dan bevinden wij zich op het pad der redding. Allah subhanahu wa ta'ala heeft ons dan geholpen om het pad van het succesvolle te volgen. Boven Allah subhanahu wa ta'ala ons kracht, genade, wijsheid en de beloning geven. Amin, amin, ya rabbil alamin. Verder wens ik u allemaal een gezegende Idul Adha toe. Eid Mubarak. فقال أذان قائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا والسلام صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Abang pun Hai. Terima kasih.